Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met de heropening van Post 5. Dat vond vanochtend plaats en daar was onder meer minister-president Gilma Pik-Pisas bij aanwezig. De heropening van Post 5 is in het kader van de opstarten van een deel van de raffinaderij, omdat er gepland staat dat er asfaltproductie gaat plaatsvinden. En daarom moet in de komende periode alle bestaande apparatuur weer gereviseerd worden, in orde worden gebracht. Er is veel werk nodig, veel handen zijn er nodig om veel werk te verrichten. En daarom is Post 5 weer de Key Access Point, de hoofdingang van de werkzaamheden op de Schottengat Industrial Area, op de industriële gebied van het Schottengat. En zoals gezegd, minister-president Pisas was daarbij aanwezig en natuurlijk ook de directie van Base Curaçao en de Curaçao Refinery Utilities, CRU, om bij dit moment stil te staan. Parlement teleurgesteld in CBA. En CBA staat voor de Curaçao Bankers Association. Wat is er gebeurd? Nou, het parlement heeft de afgelopen periode verschillende bijeenkomsten gehad, technische briefings over de landsverordening basisbetaalrekening. Dat betekent dat iedereen het recht moet hebben om een betaalrekening te krijgen. Daar waren ook de Curaçaose bankiers voor uitgenodigd, zowel voor de vergadering van 10 als van 24 februari. Maar ze zeiden geen tijd daarvoor te hebben. Tenminste, dat was wat in het parlement te horen viel. Pas eind april zou men tijd daarvoor hebben. Maar ja, deze technische briefing heeft er allemaal mee te maken dat donderdag de behandeling van de landsverordening al op de agenda van het Staten staat. Dus eind april is nogal laag. Respectloos en not done, dat waren enkele van de woorden die er tijdens de Statenvergadering waren te horen over de positie van de Curaçaose bankiersvereniging. Nog steeds betalen veel mensen liever in cash. Dat was een boodschap die naar voren werd gebracht tijdens deze behandeling van de landsverordening basisbetaalrekening. Mevrouw Loes Marie Sillier Eleonora van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten zei dat er nog steeds een grote hoeveelheid mensen op Curaçao liever cash betalen dan digitaal. Daar hebben ze meer vertrouwen in. Daar zijn ze nu eenmaal aan gewend. Er zijn zelfs mensen die een complete bedrag van hun bankrekening halen om op die manier alles cash te kunnen betalen. Het wordt meer en meer digitaler in de hele wereld en ook op Curaçao. Ieders goed recht om cash te prefereren, maar de wereld zal meer digitaal worden en daarom is zo'n basisbetaalrekening belangrijk. Situatie bij MS Eurodam weer normaal. Gisteren hoorden we van het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur dat niemand van het cruiseschip MS Eurodam mocht afkomen. Geen passagier, geen bemanningslid. Dit vanwege het gevaar dat er veel buikgriep was geregistreerd op het cruiseschip. En dat wilde men voorkomen dat de bevolking van Curaçao hier besmet mee zou worden. Het gaat om het zogenaamde norovirus. Later, gisteravond, bleek dat het aantal drastisch is gedaald. Dat de mensen die besmet zijn, geïsoleerd zijn in hun kamer. En dat er daarmee geen gevaar meer is voor besmetting. Alles is onder de internationale normen en standaarden. En daarom mag de Eurodam gewoon aanmeren in de haven van Curaçao. Moeder en dochter verdacht van mensenhandel. Het is een opvallend verhaal. Gisteren heeft de divisie georganiseerde misdaad 2 invallen gedaan in het kader van een onderzoek naar ontvoering, mensenhandel en mensensmokkel. Die invallen vonden plaats op een adres aan de Calle Alonso de Ojeda en aan de Santa Rosaweg. Daarbij werd een Colombiaanse vrouw van 56 jaar aangehouden en haar 20-jarige op Curaçao geboren dochter. Tijdens de invallen zijn verschillende voorwerpen in beslag genomen die volgens de politie van belang zijn voor het onderzoek. En dan het Rooms-Katholiek Schoolbestuur, RKCS, voert maatregelen in. En dat gebeurt naar aanleiding van recente incidenten op scholen. De directie informeert de gemeenschap over die gebeurtenissen. Er hebben zich enkele incidenten voorgedaan die
de maatschappij hebben beïnvloed. Er zijn zorgen gewekt bij leerlingen, ouders en schoolpersoneel. De meeste incidenten vonden plaats buiten het schoolterrein. Maar ja, ze worden wel natuurlijk met de school in verband gebracht. Ook omdat leerlingen in schooluniform soms tot vechtpartijen of andere zaken zijn overgegaan. Daarom zijn er maatregelen ingevoerd. En dat betekent ook dat er een tijdelijke schorsing is voor de betrokken leerlingen. Maar wel dat er een reïntegratie is ingezet. En daar wordt ook mee gesproken met de maatschappelijk werkers, ouders van de betrokken leerlingen. En om de veiligheid in en rond de scholen te waarborgen, wordt er in Otrabanda nauw samengewerkt met de wijkpolitie. Deze samenwerking wordt zichtbaar door een verhoogde aanwezigheid en frequente patrouilles rond de scholen in het Otrabanda-gebied, wat bijdraagt aan een veilige omgeving voor zowel de leerlingen als de docenten. Dan heeft zich gisteren een ongeluk plaatsgevonden op de Santa Rosaweg. We hebben daar beelden van, want in de late middaguren knalden een SUV en een personenauto op elkaar. De bestuurder van de SUV gaf aan dat hij niet had opgemerkt dat de auto voor hem stopte. En daardoor was de aanrijding onvermijdelijk en dat ging met nogal wat kracht gepaard. Ambulancepersoneel was ter plaatse en onderzocht de bestuurder van de SUV. Die klaagde over hevige pijn in zijn arm. Na een controle werd hij geadviseerd om zijn huisarts te bezoeken voor verdere medische behandeling. Ook forensisch was aanwezig op de locatie om het ongeval te registreren. En we gaan even over naar een break. We zijn zo terug met meer nieuws. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen in Terra Cora, want het buurtcentrum aldaar is heropend en het ziet er mooi uit. Onder meer de minister van SOAW, Dayanara Chinalin Roosendaal, was aanwezig en hield een toespraak. Ook Jason Vullink, leider van de partij CEM, maar hij is ook hoofd van het kabinet van het ministerie. En sectordirecteur Victor Monk waren aanwezig en veel mensen uit de omgeving. Die zagen dat het buurtcentrum mooi opgeknapt is en weer een belangrijke rol in Terra Cora kan spelen. Dan vond er vorige week een training plaats aan de Griffie van Bonaire. Dat vond plaats van 17 tot 21 februari op Curaçao. En het ging onder meer over diplomatieke etiketten, protocol en communicatie. En het gaat om de Griffie van het eiland van Bonaire. En de training werd gegeven door Tom Josefa, onder meer over etiketten, protocol en communicatie. Er is een bezoek gebracht aan het parlement van Curaçao, aan het departement van communicatie van het parlement, aan het paleis van de gouverneur en ook aan El Tributo. En Tom Josefa van Intermedia Consultants gaf de training en op de beelden ziet u een deel van deze bijeenkomst. De wortels van het papiament zijn onder meer terug te voeren naar de Kaapverdische eilanden. En daarover vond onlangs een interessant bijeenkomst plaats in Nederland. Het was een lezing van het Dutch Caribbean Book Club. En die werd gegeven door Dr. Anje Jesseroen. En die ging in op de
papiaments, de wortels van het papiaments in de Kaapverdische eilanden. Opvallend is, zijn er 10 eilanden en er zijn 9 verschillende varianten, waarbij de taal soms wat dichter en soms wat verder van het papiaments af ligt. Maar dat er 2 overlappingen zijn, dat is meer dan duidelijk. En wie daar meer over wilde weten, die kon naar die lezing toe. Collega Marcosani Willems heeft er ook interviews gedaan voor degene hier op Curaçao die er ook meer over wil weten. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws. Want de slechte situatie van Paus Franciscus heeft in de hele wereld tot zorgen geleid bij katholieken, maar vooral in Zuid-Amerika en daarin ook nog helemaal in Argentinië, het moederland van de paus. Honderden Argentijnen woonden gisteren mis bij om te bidden voor de gezondheid van Paus Franciscus. Dat gebeurde op de Plaza de Constitución in Buenos Aires. Daar droeg hij vroeger als aartsbisschop de mis op om onder meer sociale uitsluiting aan de kaak te stellen. Zoals bekend is Paus Franciscus in kritieke toestand en vecht hij tegen een dubbele longontsteking en wordt er ook gesproken over nierfalen. De situatie is precair en er wordt voor de paus gebeden, zoals gezegd in Argentinië, maar in heel Zuid- en Latijns-Amerika. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. Ik ben er morgen weer en ik hoop u ook. Allerbeste, tot ziens, dag.